so beautiful. To me. Wij doen mij aan wedstrijden, en je kent het misschien dat het een schoonheidswedstrijd eigenlijk is voor de beestjes. Ze moeten netjes schoonwezen en ze moeten goed uitzien. Nou ja, zo, dat is wat. Daar moet je een beetje aandacht aan besteden. En dan aldoende, als men op een show komt, leer je dat ik. You are so beautiful. Ik ga geen slechte, laat ik het zo zeggen. Dus een afgelopen jaar dat je dus op 4 keer kampioen wordt op een show, dat is ja, gewoon goed. En 2 keer ik zelfs een uur, dus dat is uitmuntend, 90 punten. Heuger kan je naar komen. Dus dat is het hoogste wat er is. En nou het ramke. Hij is nou wat in de verhering. Dan zal ik er nog een oor niet in bij zetten. Dit zijn allebei de ramkes. Duo Panotti. Ken je dat? Dat is, hoe je dat hint vroeger reclame. Dus Duo Panotti is dit. Het zijn allebei de ramkes, maar er zitten machtige beste koppen op. Nou, we hebben thuis ook in. En dat zit ik een beetje in de familie, in de geen, denk ik wel. Want dus hij heeft in zijn broer en ik ga een neef in Arbekeep. Ik zit te luchten, wel ik niet de man. En ja, we zijn er eigenlijk gewoon mee opgegroeid. Nou, de bouw en het type, ze moeten net te lang wezen, kwart. Een mooie kop, eertjes, met een mooi sluiten. Zo, en een ram die had de kop wat dikker dan een voester. Zo, deze daar zit heel dan een, heeft een bulldog kop op. Zo, daar lijkt een mooie glans op. Ze zijn eigenlijk net zwart, een groene glans. Dat zijn de vleugels. Deze had hele mooie vleugels. Het afgelopen jaar, dat we mijn naam net ben ik niet meer met de hen. Het afgelopen jaar ben ik 4 keer kampioen geweest. Ik ben een 4 show geweest. Maar binnen Jonan kampioen geweest? Ja, of binnen je beste kampioen geweest? Dan leer je dat, hè. Maar, dus ja, met 4 verschillende hen en op 4 shows. Dus dat is eigenlijk dat is uniek. Dat beleef ik net wet, denk ik. Everything I hope for. You're everything I need. Dat ligt gewoon bij je leven. Dat is gewoon een stuk van je leven. Ik soort een ramp vinden, dat speelde net weer.